markt zelf goed bepaald met wie concurreer ik eigenlijk en op welke behoeften speel ik in. Dus die behoefte, dat kan bijvoorbeeld zo zijn van een game waar ik speel in op de behoefte van jongeren om zoals net gezegd van een game waar op een leuke manier vrije tijd te besteden. Maar het kan ook veel serieuzer zijn. Nee, ik speel de behoefte in van jongeren dat ze zich in een bepaald talent verder ontwikkelen. Het kan ook zo zijn dat je verschillende behoeften hebt, maar dat is de eerste stap eigenlijk van oké, maar welke behoeften spelen we in en dat je zegt dat je bepaalt van welke concurrenten hebben in op die verschillende behoeftenvelden. Volgende stap in één slide, nee, één slide, niet één slide. Het is over hoe positioneer je eigenlijk je merk. Ik ga niet over de missie hebben. Missie, ja, je kan het klein doen, maar waarom ben ik eigenlijk op aarde? Dat is heel belangrijk. Klinkt wat academisch, maar ik vind het helemaal niet academisch. Met elkaar erover hebben van kijk, eens een keer goed erover hebben met elkaar en tijd te vernemen. Dus al je bezoekers, al je deelnemers, al je klanten. Dat is hier het punt van of in de basis van de universiteit zijn. De kerndoelgroep bepaalt of die richting moet je eigenlijk in eerste instantie. Dus ga er even vanuit van je organisatie bestaat nog niet. Ik ga het opnieuw opbouwen. En stel je voor mijn eerste klant, mijn eerste deelnemer, voor die zou ik het dan doen.